We beginnen met de basiscoat. Om de nagels te beschermen tegen de kleurstof van de nail polish. Nu brengen we de nail polish aan. Zoals je ziet heb ik de andere nagels ook met nail polish gedaan. En nu gaan we dan het French randje aanbrengen. Gewoon met de witte strijper. De platte penseel ga ik twee kleuren opdoen. Roze en wit. En dan gaan we de bloemblaadjes maken. Je beweegt je penseel heen en weer, zodat de roze en de wit een beetje meleert. Als je ziet dat er een beetje weinig roze op komt, doe je er gewoon een beetje bij op je penseel. Als je denkt, ik wil hem iets rozer hebben, dan kan je gerust nog even over dat bloemblaadje heen. Kijk, dan wordt hij iets feller van kleur. Dan pakken we de dotpen. Dopen we weer in het wit. En dan ga je de stipjes voor het hartje van de bloem tekenen. En we tekenen de stipjes omhoog. De andere dotpen. En een steentje. En die doe je in de nog natte nail art. Paint, want dan blijft hij gelijk plakken. Correctiepen erbij. En daarmee kan je mooi, waarmee je net een klein beetje over de rand bent gegaan, kan je heel netjes weghalen zonder dat er pluisjes aankomen. Dan is het netjes afgewerkt. Als de nail art dan goed droog is, dan breng je de topcoat aan. Dat houdt de nail art lang mooi. En bij de steentjes altijd iets meer om de steentjes heen. Dan blijven ze goed zitten. En over het French randje doe je ook extra. Dat die bestand is tegenstoten. Zoals je ziet heb ik ook de kleine teennagels met een French randje gedaan. Zodat het één mooi geheel wordt. En dit is dan het resultaat. Veel succes!